money in. You know, I just walked out. Ik zal gewoon in Nederlands doen. Ik liep naar buiten en dan zag ik dat fantastisch hartje. Die heb ik natuurlijk al eerder gezien. Die kindjes hebben daar getekend. En toen ik dat de eerste keer las van, hé, wat staat er? Promise, een belofte. Wauw, en nu besefte ik in één keer. Ik had net even een gesprek met Cito. Toen ik wakker werd over de situatie. Wauw. Hoe fouten de mensen hebben gemaakt, hè? En dan loop ik naar buiten. Nou, even om te ontladen. En dan zie ik in één keer, oh ja, promise. Het is een belofte. Ik heb een belofte gemaakt aan mijn kinderen. Ik heb gezegd, mama werkt hard voor ons. I told them. Wauw. En dat het goed komt. Weet je, het mooie is, ik vertelde net, legde net uit aan Cito. Ik zeg, mijn kennis is gewoon dat ik kan zien. Want ja, hey, ik was een onderneemster voor de winkels toen. Ik zie gewoon, ook al heb ik in een winkel, ook al één winkel is één winkel. Het gaat puur om de lijn daar. Het concept, de leider, cultuur. Een leider kiest zijn cultuur uit. Zijn team. Dus de mensen dat hij vindt dat bij hem aanpast. Of zij, natuurlijk. Dus dat heeft ook natuurlijk met je eigen intelligentie en je wijsheid te maken. Of course. Dus elke ondernemer, die heeft zijn eigen wijsheid en zijn intelligentie. En daar omheen heeft hij zijn soldaten. Ja, dat is ook in een bedrijf, supermarkt, winkel, whatever. Je kan kijken hoe je ernaar wil kijken. Dus als we kijken op professionele niveaus. Als we kijken naar organisaties. Wauw, mensen. Wauw. Dan, wat ik al zei, heel veel organisaties hebben me flink teleurgesteld. In hun handelswijze, in hun manier van aanpak. Dat heb ik ook gezegd tegen Veilig Thuis. I told them. En ik heb die berichtjes ook, hè. En die heeft zich gewoon genegeerd en ze bleef maar doorgaan. Om niet te luisteren en mij daarin te beschadigen. En dat is natuurlijk niet oké. En mijn kinderen. Maar ze speelden samen met de vader. Was ze gecharmeerd door zijn praten? Heeft hij haar daardoor misleid? Is dat zijn cover? Want kijk, ik droeg eerst make-up voor mijn cover om me te beschermen buiten. Maar is zijn cover, ja, smooth talking? En mensen laten denken dat ze oké is, terwijl dat niet zo is? Ja, mensen. Dus weet je, als hij moet staan, dan valt hij. Enkele secondes. Maar het feit dat professionals zo hebben gehandeld, dat valt ook. Want mama ziet de gaten. Dat is geen bescherming, hè. Het is niet veilig. Ik heb me geen enkel moment veilig gevoeld bij die mensen. Dat zal ik ook zeggen tegen de advocaat natuurlijk, hè. Hé, wij winnen sowieso. Wij winnen sowieso. Sowieso. En wat ik al eerder zei, betalen gaan ze sowieso. Schade. Kan niet, hè. Fouten op hoger niveau. Wauw, ik weet het nog, hè. Zoals ik al zei, die dag van gisteren. De afspraak van Raad voor Kinderbescherming. Ik wist niet eens welke tijdstip het was. Ik snap het ook, dat is logisch. En elke rechter zal dat begrijpen hoe ik heb geleefd. Hoe ik probeerde te overleven. Wauw. Chapeau. Ik zeg chapeau. Dus, dat het allemaal zo moest zijn. Is puur zodat ik kennis kon opdoen. Voor hoe de wereld werkt hier in Nederland. Ook met mensen. Professionals, snap je? Met kinderen. Vooral met kinderen. Want voor mij gaat het om de kinderen. Want als je de kinderen niet goed helpt. Hoe denk je dat ze dan later in hun leven zullen zijn? Waar gaat de wereld heen? Ze komen er nog meer verwarde mensen op de wereld. Omdat ze niet op de juiste manier worden geholpen. Ja, want dat zie ik. Mijn moeder is de grootste die daar het voorbeeld die ik kan zien. Als zij de juiste hulp had gekregen, op de juiste wijze, was ze eruit gekomen. Maar wauw. Als ik al mee heb moeten maken dat haar specialist dat bij mij probeerde te doen. Wauw. Terwijl ze me niet kende. Ze wist niet van welke huizen ik kwam. Ja, want daarmee komt van hoge huizen af. Tuurlijk. Weet je wat hoge huizen zijn? Geloven. Dat heeft helemaal niks met geld te maken. Dat heeft met een puur hart te maken. Dus ik ga even wandelen. Ik ben blij dat ik dit even heb gedaan. En dan even meditatiemuziek. En even vooruit. Cheers.